Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Lydia is in het Dijstig leven fotografe. Sjen werd ze het Hinnemai. En student tandheelkunde Jorn Bennett in Greens. Maar is graag voor u terug Friesland op zoek naar cultuur. Ik ging naar het museum Drachten. Ze hebben me verteld dat we net in het museum gaan, maar iets anders gaan. Dus ik ben heel benieuwd wat het dan wordt. Hoi, Jorn van der Skaar. Hallo Jorn, ik ben Annemieke Keizer. Ik werk hier in het museum Drachten. Oké. Nou ja, ik ben hier Joert en ze hebben me verteld dat we dus net in het museum gaan, maar iets anders gaan. Dus ik ben benieuwd, wat gaan we wel? Ja, we gaan een wandeling maken en die wandeling die staat in het teken van de stijl in Drachten. Dit jaar vieren wij het 100-jarige bestaan van de stijl. En wat de sporen zijn van de stijlbeweging en van Theo van Doesburg hier in Drachten, dat wil ik je graag laten zien bij de wandeling die we gaan maken. Oké. Nou, je ziet het zeker wel, Jorn. Hier hebben de woningen opvallende kleuren aan de buitenkant. Ja. En dat zijn dan precies die kleuren die stijlkunstenaars zoals Mondriaan, maar ook zoals Theo van Doesburg gebruikten in hun schilderkunst, maar dus ook bij architectuur. En dat hebben wij hier in Drachten. Wij hebben de stijl uitgedrukt in architectuur, in de primaire kleuren rood, geel en blauw. En Theo van Doesburg heeft gezorgd voor de kleuren, het kleuradvies dat uitgebracht werd bij het maken van deze woningen. Maar hoe is Van Doesburg nou in Drachten begonnen? Dat is een interessant verhaal. Theo van Doesburg is bevriend geraakt met Evert Rinsema, een van de twee broers, een van de twee schoenmakers die hier in Drachten woonden. Dat gebeurde tijdens de mobilisatie in de oorlogsjaren 1914-1918. Theo van Doesburg was als soldaat gelegerd in een kazerne aan de grens met België. En daar heeft hij Evert Rinsema ontmoet, die daar ook als soldaat was opgeroepen. En de twee hebben een vriendschap gesloten voor het leven. En zo is Van Doesburg hier in Drachten terechtgekomen. Ja, ze gaan een nieuw plan ontwikkelen waarbij de auto's niet meer in de voortuinen komen te staan. Dus dat is wel beter, denk ik, want dit ziet er zo niet uit. Van al deze woningen wordt dit een hele speciale, want dit wordt onze museumwoning. En die wordt waarschijnlijk per 1 juni opengesteld voor het publiek. Er moet nog een hoop gebeuren, maar als de woning klaar is, dan is die dus van buiten helemaal van de goede kleuren voorzien. En binnenin ook. Hier in Drachten begint langzamerhand wel het besef door te dringen dat er zich iets bijzonders heeft afgespeeld. En we merken dat mensen ook trots beginnen te worden op het feit dat hier in Drachten dit te zien is. Ja, we staan nog steeds in de Torenstraat, maar je ziet hier de kleuren zijn al compleet anders dan de kleuren hier aan de overkant. Dit is een school, de voormalige Rijkslandbouw Winterschool. Dit is een school die is hier gebouwd in 1921 voor boerenzonen. In de zomer moesten die natuurlijk werken op het land, maar in de winter hadden ze tijd om lessen te volgen. Vandaar dat het de Rijkslandbouw Winterschool is. Van Doesburg heeft hier dus ook kleuradvies uitgebracht met secundaire kleuren. En nog belangrijker, hij heeft glas- en loodramen voor deze school ontworpen. Ik weet niet of je er iets in herkent. Nou, dit liep het als de zaaier. Ja, dat klopt. Ja, de rest moet ik echt even goed zien. Ja, Theo van Doesburg als echte stijlman had het liefst een volledig abstracte afbeelding. Maar het schoolbestuur wilde graag iets agrarisch, een agrarisch thema. En dit is een compromis geworden. Het bovenste van de 4 ramen is de spitter. Daaronder zie je de zaaier. Daar weer onder de maaier. En als onderste zie je de rooier. Een hoofd, zijn bovenlijf. Hij zit op zijn knieën. En hier heeft hij zijn handen waarmee hij in de aarde aan het vroeten is. We hebben heel lekker kuieren eigenlijk. Ik hier nog nooit in die Papagaaiebuurt West. Ja, eigenlijk een heel soort te weten komen hoe de stijl. Ik hier er heel dan net wat mooi, maar heel bijzonder dat het hier in Drachten gewoon kan. Dus echt een onrieder voor iedereen. Sa
prachtig is het platteland. Ik ben hier Fiona in Brandgem bij het Warpshuis, waar een spectaculaire voorstelling plaatsvindt. De Brekbare Cirkel heet het, met Ted Roosendaal. Voor de rest weet ik echt net wat Fiona brengt, dus ik ben heel nieuwsgierig wat ik Fiona te zien krijg. Hallo, hoi. Hoi. Ik ben Ted. Hoi. Hoi, welkom. Dankjewel. Nou, je zitten. Dank je. Ik zou daar even wat vertellen ook over de voorstelling. Ja, want ik weet helemaal niet wat hier Fiona gebeurt. Oké, du hast er nog niks zo lezen. Nee. Nou, dat is goed, want dan is het een verrassing. Ja. Wist je hoe het bij u bij de voorstelling De Brekbare Cirkel? Dat is een muziektheatervoorstelling in het Friesk. En de voorstelling gaat over Diede en Elise en hun countryband. Ja. En Diede en Elise binnen samen een stel. Ze hebben een enorme liefde voor elkaar en ze hebben een bandje gekregen. En hun geluk is compleet. Maar nee, zij zie je wordt het bandje ziek, het bandje krijgt kanker en ze overlijdt. En in de voorstelling zoals monologen en dialogen die en Elise vertellen over hoe het zie, dat grote verlies beleven had. Ja, en opnieuw zoek even de beltjeblom van het terras in de hoes zetten, want het zou die nacht vriezen. Krieken die in een stek en in een reg. Ja, echt net normaal om gek van te worden. Dus ik denk, ik ga me een hernia verteld door die beltjeblom, net? Ik bel je de dokter, blik net ween te wezen. Ik net ziekenhuis voeten omheen passen. En daar wie ze. Mee bel. En ze proesten. 2 uur later winnen we thuis. Ja, ik word er net blauwen. U is mee bel, ik net. Die vroedvrouw die kreeg een hartverzakking van je. Zij zie je letter. Wie ze weer in het ziekenhuis. Ik heb dat al heel lang. Ik heb al haar stikken notation. Ik heb haar van het begin al volgen. Doet ze eerst Marlene Dietrich die en doe het Wonder van de Woorden. En doet we zochten naar een hoofdrolspeelster. Een vrouw. Doe hier we eigenlijk voor dezelfde wel in de holle. Voor zo'n stuk is het natuurlijk wel heel wichtig dat ik een beetje die country snik heeft natuurlijk. Ja. Dat jij er wel wat bij. Tuurlijk. Maar zij kent het echt fantastisch. Als ze weet dat er een country snik in maakt, dan zit hij erin. En ze zongt het echt onvervalst country. Ja. I'm going there to see my father. He said he'd meet me when I come. Maar die gaat er iets mee, er is nergens goed voor. Het is mijn jongen en doet ons missen. Ja, en dan? Mij doet het ik zeer. Dus Famke het zag het vocht van haar leven dat ik er net stappen kende. Dat hier een gebrek aan respect werd. Wat zei ze? Dat was net het recht om te kiezen van wat werd zij het van vochten had. When the nights fall low and the morning's born and the morning shines with the lights of love, and you will miss sunrise if you close your eyes, and that would break my heart in two. The circle will not be unbroken. De cirkel bleef brutsen, dus juist mijn bel nooit weg. Als ik leeuwen wil dat uw mijn bel sterk in de hemel is, dan leeuw ik dat. Een zeemeer, een vogel, een zweltje wat weer omkomt in de meid die dan ook goddomme dat het een kikker is. I would come to you, I would swim the seas for to eat your bay. Hoi. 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 Nou, Prachtig. zit het maar. Heel mooi. We did it. Ja, super. Echt heel mooi. Heel indrukwekkend. Mooi. Ja, van beide. Ja, er zit humor in, maar het kan echt wel echt binnen. Goed. Ja, echt. Ik vond het echt heel mooi. Ja, mooi, dus het is mooi. Ja, echt. Maar echt een heel herkenbaar verhaal. Dus dat is echt wel... Een herkenbaar verhaal? Ja, ik had het zelf ook met de kamp gehoord. Dus, Echt weer? ja. Oh, ja? Oh jee. Ik wel even naar... En die kastje en dan is geen idee wat het weer is. Nee. Oh, dat is wel heel heftig. Ja. Wat verdikken, ja. Ja, ik weet net. Kinderen net echt worden nog aan. Het weer gewoon... heel indrukwekkend. Ik denk dat ik het helemaal weer had. Mooi. Ja, heel mooi mooi zo. dingen. Super. Eigenlijk een beetje stil ervan. Zo indrukwekkend, zo bijzonder.
Humor, maar ook heel intiem en heel wel verdrietig. Heel mooi verhaal, mooie muziek. Echt een aanrader. Ik heb geleerd hoe het beter foto's maken kan. Alleen ik maak nooit foto's in het dagelijks leven, dus maar ik leer het.